Zo, we hebben het huis even lekker gepoetst, want er komt weer nieuw bezoek uit Nederland. En dit keer hoeven we niet naar het vliegveld. Het zijn namelijk Pascal en Manouk, vrienden uit Zwolle. En ze hebben al een week in Spanje doorgebracht, dus ze komen zo met de auto hier naartoe. En dan dumpen ze hun koffers hier en dan brengen we de auto terug naar het vliegveld. Ze kunnen ook met komen, dus we hadden de camera in de aanslag. Hallootjes! Buenas tardes! We zijn er! Daar zijn we weer bij een hele mooie optocht. La Batalla de los Flores. Jonna, dan ga je wat het is. Het is een bloemengevecht. Oftewel, we gaan bloemen gooien. Nou ja, ik heb het niet per se bij. Maar er worden 4000 kilo bloemen door allemaal mensen die meedoen aan de opdracht worden allemaal over iedereen heen gegooid, gesmeten in het gezicht. En misschien mogen wij wel een beetje terug gooien. Nou, hartstikke leuk. Ik zeg, we gaan lekker kijken. Samen met Pascal en Manouk. Vandaag gaan we met de trein naar Utiel Requena, want we hebben een wijnproeverij vanavond. Maar we willen natuurlijk ook even het stadje zelf nog ontdekken, dus daarom gaan we iets eerder. En dat doen we met de trein. En dit noem je de middle of nowhere. Waar zijn we? Oké. Nou ja, we zijn tussen de wijnranken. Heel misschien zijn we een klein beetje dom geweest. Kijk, rondom Requena en Utiel zitten 3 treinstations. En wij hebben nu natuurlijk de snelle trein gepakt. En die stopt tussen Requena en Utiel. En nu is het naar Requena meer dan 5 kilometer lopen. En naar Utiel is het ongeveer 12 kilometer lopen. En hier is gewoon niets. Dan kunnen we een taxi nemen. Maar we hebben maar besloten dat we gaan lopen. Dan doen we die van 5,5 kilometer. Dat is op zich wat te doen. Het is heel warm. Dat wel. Maar we hebben wel hele mooie wijnranken om ons heen. Dus we gaan maar een stukje lopen. Volgende keer even een beetje uitzoeken van tevoren. Het is vrij spannend. Bij gebrek aan het voetbal moet je over de rotonde. Maar het is wel, kijk even, het is echt een mega soort van snelweg. Lekker hoor, mooie snee op mijn been. Stomme vangrail. Nou, we zijn er eindelijk in Requena. We hebben heel wat snelweg gezien. En het was af en toe een beetje gevaarlijk. Maar eindelijk zijn we hier. En nu gaan we op zoek naar een lekker restaurant. Ja, maakt niet uit, maar hier naartoe geleid. Is het een verrassing voor jou? Waar heb je me mee naartoe genomen? Nou, ik had van tevoren even gezocht op internet. Qua restaurantjes in Requena. En toen kwam ik iets heel moois tegen. We zitten in een restaurant aan een tafeltje in een grot. Super leuk. Het was echt een super leuke verrassing. Ik heb echt heel erg lekker gegeten. En nu een heel klein beetje uitbuiken. Ik denk dat we deze hitte
nog nooit hebben meegemaakt. Het is niet normaal. Het brandt hier zeg maar letterlijk zo in je huid. Het is in het oven. Nou, echt vergeleken met Valencia is het echt helemaal, is dit niet te harde. Maar het is wel een super mooi stadje. Ja, het is heel mooi. Het is heel mooi. Maar het is eigenlijk, is dit dan wat we nu doen? Heel te heftig. Moeten we wel factor 100 smeren, denk ik. Ja, dit is eigenlijk... Dit is ook gewoon warme lucht, hè, wat hier van afkomt. Wil ik even zeggen dat we in een heel gezellig gezelschap zitten. Natuurlijk met onze bekende vrienden. Dit is een typische Spaanse zomeravond. Er komen heel veel mensen bij elkaar, die nemen allemaal hapjes mee en ook allemaal wijnen. En dan genieten ze eigenlijk met elkaar, kletsen ze een beetje met elkaar en gewoon een en al genot. En een al culinair plezier. Enséñale con este vino rosado para el verano. Ik heb een klein probleempje. Ik ben mijn rijbewijs kwijt. Ja. Nu heb ik allemaal papieren geregeld, aangifte gedaan bij het politiebureau. Dat duurde allemaal heel lang. Allemaal documenten uit Nederland zijn opgestuurd. En nu ben ik op zoek naar een bureau in Spanje of hier in Valencia, waar ik waarschijnlijk een nieuw rijbewijs kan krijgen. Maar het grappige is, voor typisch Spaans, dan geven ze alleen de straatnaam op en niet het huisnummer. Dus, ik heb geen idee. We gaan maar even zoeken. Ik gok dat het daar is. Dat is namelijk iets van het ministerie. Maar hier zitten allemaal hele rare tentjes, winkeltjes voor certificaten. Nou ja, ik ga maar hier maar even kijken. Ik weet het niet. Beetje raar hoor. Wil je lachen? Ik krijg hem niet, ik heb geen rijbewijs. Ik ga het uitleggen. Ik heb al mijn documenten had ik mee, hè? Mijn SOFI-nummer, mijn Spaanse SOFI-nummer, huurcontract. Wat had ik nog meer? Ik had documenten had ik voor betaald vanuit Nederland hier naartoe laten sturen met een speciale stempel dat ik echt een rijbewijs heb. Maar hier zeggen ze, alleen als je permanent in Spanje woont, dan kunnen wij jou een rijbewijs geven. Het is wel gewoon een Europees rijbewijs. Op internet staat dat het kan, maar hier zeggen ze nee, dat kan niet. Oftewel, ik heb een klein probleem. Eigenlijk kan ik dus nu niet de auto rijden. Hier ga ik maar eens even over nadenken wat ik hiermee ga doen. Typisch Spanje. Hier op het eindfeest van Vira de Valencia. Allemaal demonen lopen door de straat, met vuurwerk.